De afspraken tussen de provincie en het Rijk binnen fastlijn in een zogenaamd bestuursakkoord. Ingewikkelde zaken alweer, maar wel van groot belang voor de omroep. Zelfstandigheid hebben we steeds vervochten. Dat zie je er net in op een gegeven moment. En ik denk dat we nou echt eruit hellen hebben wat erin zit. Als nou juist dat het Rijk, omdat het Fries een tweede Rijkstaal is, echt boeter bij de vis die in het om Omroep Friesland, ik voor de toekomst een goede positieve blik naar voren te jan, dus dat het oerlipje kind, dan is dit een boppenslag. Maar eerlijk is eerlijk, het is net een volsluine zelfstandigens. De omroep giet dat alles nevens verint. Op 1 januari stak om hier op in een landelijke regionale omroeporganisatie, de RPO. Dan moet er meer dan €1 miljoen in het jaar bezuinigen worden. Dat verhoor ik net. Maar er zit wel een flinke bijdrage van €650.000 van de provincie te zien. Dat is bedoeld om te zorgen dat Frieske programma's, zowel op de radio of op de televisie, maar ook via het internet zelfs, dat die goed naar de burgers komen. Dus wat wij als provincie willen, is dat de mensen in Friesland er echt Friesktalige programma's van veromsjen kennen. Dus dat jou je eigen taal ik op oren plakken en jaren kennen. Nou, als je naar het provinciale beleid, dan is het net zo dat je dat zomaar even krijgt. Dus dat wordt een beschikking om jongens als dat dan heel mooi is. En ik ging er zelf vanuit dat dat heel stevig keppelen wordt onder het meidje van programma's. Vanzelfs is de wichtigste vraag wat de sjuggers en harkers hier aast al hiervan vernemen. Ik hoop eigenlijk haast niks. We hebben een stripje met z'n allen dat we de programmering zo vol als mogelijk overeind houden. En nou, bij de stiepen die we ook van de provincie krijgen, heb ik er eigenlijk hele goede hoop op dat dat dus echt slaagt. Het aantal programma's, zowel op de radio als de televisie, is nou heel groot en heel verschatig. Dat kist op verschillende manieren met het Fries in aanraking komen in de media. Dat moet ik zo beloven.